Oh ja. Zo. Eten, food. Ach, god, dit is toch super. Dat is toch geweldig. Ja, ik weet niet hoe dat werkt. Hier, foto. Oh ja. En dan met de camera Onder de stoel. Ja? Nou, ik ga gaan eten. Moet je even kijken wat erbij kan. Mag de restjes zo meteen. Gewoon even pakken. Ja, ga je erbij? Ja, Te pakken? Ja. Ja? Kom eens even schat. Paas. Je hebt nog niet gehad. Ja. Ik hoef niet. Zo. Huppakee. Kijk eens. Yummy. Eten. Hier moet je wezen. Zet je hem nou gewoon leeg, Bart, niet?